Frans, Engels, economie en geneeskunde. En de bejaarde man is het nog niet zat. Hij heeft zich nu ingeschreven voor een studie Arabisch. Het weer droog en opklaringen. Morgen bewolkt en wat regen. In het noorden blijft het droog. Bij meer wind wordt het dan zo'n 12 graden. En tot zover het nieuws, verzorgd door het ANP. Zo, hoor je dat van die bejaarde man? Dan kunnen veel mensen nog een volgende ondernemen, denk ik ook. Van de files, er staan er 2 op dit moment. A50 Arnhem-Os tussen Renkum en Knoopend 6 kilometer door een vrachtwagen met pech. En de A67 Turnhout-Eindhoven tussen Eersel en Waalre 4 kilometer. En dat komt door een eerder ongeval. Dan de tractors niet hard voorbij crossen op de volgende plaats. De A2 de Bos richting